Ik ben Marianne Lauwman, de fractieleider van de SP in Kerkrade. Sinds 12 jaar zitten we in de raad. Dit wordt onze 4e periode. Ja, en wat heb ik gedaan? Hebben wij gedaan de afgelopen 4 jaar? Ja, dat waren erg roerige jaren in Kerkrade. Want er zijn nogal wat schandalen geweest. En naast ons gewone raadswerk hebben we ons daar helemaal op geconcentreerd. We willen dat er een transparanter bestuur komt. Dat beter functioneert en ook dat de geldstromen duidelijker worden. Ik tip een paar schandaaltjes aan van de afgelopen jaren waar we mee bezig zijn geweest. Ja, het financiële debakel rond het WMC, dat zal misschien iedereen kennen, maar even voor de goede orde. Er is 4 ton vanuit de gemeente betaald aan het WMC voor het buitenfestival. Dat zou omvallen. Maar er is nooit duidelijk geworden waar dat geld precies naartoe is gegaan. Daar hebben we nooit informatie over gekregen verder. Daarnaast is de voorzitter van het WMC beschadigd. Die kreeg de schuld van alles wat de opvolger heeft gedaan. In de raad is een onderzoeker een onderzoek komen publiceren. Dat meer uitging van de interpretaties van die onderzoeker. In plaats van de feiten. Dus die voorzitter kon zich ook niet verdedigen. Die was er niet. Die is daardoor heel erg beschadigd. We vinden dat echt onverteerbaar als SP. En verder hadden we nog een REA-therapie. Het volgende schandaal. De therapie van Nico Wolter. Ja, de wethouder, de toenmalige wethouder Wiermans, die heeft 1 dag voor zijn vertrek een miljoenencontract gesloten voor een therapie in Kerkrade met de heer Wolter, waar de raad en het college niks vanaf wist. Er is geen collegebesluit, geen raadsbesluit geweest. De dag na zijn vertrek is hij gaan werken voor diezelfde organisatie. Ja, wij vonden dat schandalig. Er is ook een schandaal geweest. Er is zelfs een ambtenaar die heeft een melding gemaakt bij het Huis van de Klokkenluiders. Daar loopt nog een onderzoek naar financiële misstanden. Wij hebben daarop geageerd. De raad ging hier ook vrij snel mee akkoord zonder echt kritisch te zijn. Wij vinden echt dat de raad veel kritischer moet worden in Kerkrade. Want het bestuur doet eigenlijk wat het wil. Een dominant bestuur vinden wij en een passieve raad. Dat moet echt veranderen. Daarnaast hadden we nog Roda. Ja, die dreigde de licentie te verliezen. Dus die kregen ook 2,85 miljoen van de gemeente met instemming van de raad. Voor het recht te houden, om het zo maar te zeggen. In ruil daarvoor is het een systeem heetje voor karweitje, maar dan in het heel groot natuurlijk. Hè. Wat ze moeten doen tot 2046 krijgen ze daar de tijd voor om die vergoeding om te zetten via sporten enzovoort. En gezondheidsadviezen. Ja, wij vinden dat echt niet kunnen. En daar hebben wij ons op geconcentreerd. Wij willen een transparanter bestuur, een eerlijker bestuur. Dus de afgelopen 4 jaar, naast de bestaande dossiers, zijn dit eigenlijk de belangrijkste dingen die boven water zijn gekomen, mede door de SP. We hebben daar een grote rol in gespeeld en we zullen dat ook blijven doen in de toekomst. Oké, dat is duidelijk. Als je dan nog heel eventjes een klein stapje naar de toekomst gaat wagen, waar gaan jullie de aandacht aan besteden? Nou, wat wij eigenlijk willen is natuurlijk dat we daar verder mee gaan, maar dat de zeggenschap weer terug moet naar de mensen. Wij willen echt, ja, daar staat de SP voor, dat weten jullie wel. Wij willen eerlijkheid, wij willen geen wantrouwen. Wij willen dat het geld naar de mensen gaat en niet naar prestigeprojecten waar mensen niks aan hebben. Het moet geïnvesteerd worden in goede woningen, isolatie enzovoort. Mensen moeten echt de zeggenschap krijgen. Ook burgerparticipatie is een ondergeschoven kindje. Dat moet echt veel meer zijn. Mensen moeten initiatieven kunnen ontwikkelen, moeten geld krijgen per week om zelf initiatieven te mogen ontwikkelen. En niet eerst een onderzoekje doen of dat wel kan. Nee, geef mensen het vertrouwen terug. Pak. En mensen moeten ook hun rol pakken. Ik vind een heel verschil tussen lokale en landelijke partijen. Want de lokale partijen zeggen altijd, ja, de landelijke politiek is het schuld, dat mensen geen vertrouwen meer hebben in de politiek. Nou, dat zie ik toch iets anders. Je bent een lokale partij en je moet ook verder kijken dan Kerkrade of in de gemeente waar je woont. En je moet echt voor jezelf opkomen, maar ook
als ze geld nodig hebben van Den Haag, dan zeggen ze, dan moeten die landelijke partijen regelen. Maar ik denk altijd, een landelijke partij is er ook lokaal. En we hebben lijntjes naar landelijk, dat is heel belangrijk. En dat wordt zo onderschat. Dus mensen, ga stemmen 18 maart. En doe mee en stem SP.